artimang, lukumang, nana sasa bayo kromo. Serana seip sa sobuso anyusuf serana seip se bari odi. We spede fu mama sernang abrom chijari. We baro di North Gomit, Zuid-Oost Gomit, West. We spode en mi jasanga mi one time brother. Bara rut. Ja, maar er gaan we volgens mij begin. We bar alades ma odi na trasi. Alades er namang deta na trasi we bar de ma odi. Want tide tori def taki en de accident haras turukong, harabanyikong. Dat is do arki unu want tide tori def taki. Asade. Ja. Zo. Dat bara rut. Maar is... Is there? Ja. Is there? One soort feest bij there. Ja, de moslim brada puno. Ja. Ik bedoel, Adano. Ja. Zo, vertel me op Ja, dat is nou een offerfeest toch? Ja. Dus je begrijpt, Asanati, ook toen de moslim brada puno, de man legt uit eigenlijk naar liefde, naar gehoorzaamheid, is dat doen saamhorigheid, alle den Torah dina tori. En daarmee is slachtie ook de meti. Ja. Kou, ook skaputra mij kiriara. Ja, ja. Dat hij mij doet dat hij mij prating, pakketjes maken ze, dus een pakket, kinesma, potisma en sma sang de lobby. Dus met andere woorden, no koti mofo, ja. If we koutaki sanfur tumsi je, de pratanga terawang. Sasande. Sasande, maar het is ook zo, asande ook tussen dat je families revi, dus wij ja zo toch? Ja. Janga je familie, je bij een kou of een krabita. Dat we niet naar her familie. Juist, dus saamhorigheid toch? Fucharu e de compota wang. Dat nasani. Dus if you look at dat die, dan zie ook toe, van regering dit ook. De regering actie ook dat regering no, onhoor patiëntie, asane kon boom, is dat dan die? Liefdom dina, liefdom de toe. Ja toch, liefdom de ook toe. Lobby moet daar. Juist, dus alle den toe dat die, asan if eigenlijk, ik zei taki dat idu ada. Ja. Dat na toer eigenlijk. Mooi zo. Die toch? En dat bij de SD, de moslim brada voor Firafeest, maar ja, COVID bij de. Na lockdown. Lockdown bij de. Ja. Dus dat man ding vaarlijk ching. Ja. Heel klein ook. Een klein verband. Klein verband. Maar. En dan, de man hoor ik na COVID afstand aan la de. Ja, de man slacht die. Slagerijen, bepaalde slagerijen slacht die. Ja. Dat de man, ja, de pakketten, die is maar naar Osso. Want de mannen bij Magastraat. Dus nou opgestoot naar de zand dat die. Nee. Sabe si fosi. Ja, na vis dong i pakket ka oso. I stofi meti. Idegaba. Of i borwan soepo. Dus dat die. Da familie is donja onderling. Ja. Dat natori. Mooi zo. Zo. Maar dan no arti maluku manna nasa saba yokromo je begrijpt dat no udeno een soort watara. Ja. En dan watara doet daar in no na 1 jaar regeren Santoki Brunswijk. Ja. Je verstaat bra. Ja, maar dat gaan we. Isabi toch. En dan je zie aladesma regeerteam. Ja. Van de ma set de sheriffie. Je verstaat. Maar in begrijp taki. En dat ook later, want dan masartja no leggen uit. Ja. Sawan tak regeren, soort systeem de man regeer, komt awan jari. Ja. Dus dat je verstand dat de man start aan een schuld, een staatsschuld voor 4 miljard USD. Amerikaan dollar. Dat mooi sessie. Nou, en op die zo sensie. En de man heeft te regeren vroegtijdig over. Ja. Is het normaal dat je wacht, te alles aan zet. Maar in ons heb zijn dat ik dit tegen vroegtijdig over. Dat is helemaal boem. Kan je zelfs aan moromi. Zo jere ja zo want a regeren die gue, de man dat die no boma pai ambtenaar. Dat ben erg ja. Want no pres no be wan len moro. Je verstand. Oké. Inegreep. Ben wat hoor. Mooi zo. Dus dat je begrijpt dat je en dus de landman, de verpleegsters en zo, dus de atoso, want je hebt subsidie naar de zandbem city. Ja. Je verstand. En de man tek aan over, is een koers bij de 57 toch? Ja. Tap papiera. Ja. Dat misabi. Want die man bevinden nog aan zee. Nee. Nog aan zee, ja, Na friends en family bij Fanny. Ja. Isabi toch? En dat je begrijpt dat asan dat hij omegna na sasanga bayo. Verstang a pistor dat hij. Dat koers dat hij de malek jotelal. Van je kar want to mamoro. Want to biji handelaar. De maat bij kisi. Na someka monif centrale bank bato. Ja toch. Dat de maat betjes de dollar 57. Waardoor na sasa bayo koromo. Dus een soort subsidie. Ja, zo'n ding. Figo bij nyang. Dat volgens jaar regering Euroko.
verteer me, takangami. Na woroko. Na aso euroko. Nee Na toch. so probleem je pot afvolk. Ino sap fade mai kara economie dat. No. Na amisi kabanga Abdul economie. Ja, want de fika de tumanati. Ja. De ning. Ja. De eigenlijke thema taki de tumanat bele ga regering uit takeren no. Ook alleen jara. Ik kan leni, ik kan druk money. Plafond, op het plafond. We bouwen zo morohi. Ja. Dat plafond de gomorohi toch. Ja toch. Ja. Je verstaan. Het talanga. Na so i ede. Dus wie si gwe na a plafond. I ede mita senk. Je bosse op elkaar lokte na dat mituno. Ja, dat met de Je regering. verstaan. Dus en in bereken taki je moet een eind daaraan maken. Ja. Want eigenlijk aan missie kabana Abdul economie beleg je uit dat am kanjanu de chagai mofo. Dus nou een ontwikkeling, nog not in een productie. Nee. Next no bede eigenlijk. Nee. Not no bede. Dat de mij met een populistisch project, dus dat heeft schijnwelvaart toch? Ja. Zo de mij karasani. Ja, schijnwelvaart. Schijnwelvaart, Dus ja. schijneconomie. Dus dat je sa economie waka mane waka. Awansan sa ekoberi anu ek motofi. Anya ek motofi anu gai mofo, not moro. Dus no sang a regering e doe, awan jari. Ja. Want bepaalde ma leg uit ba, maar er gaan betekenen gastrati. Ja. De mij leg uit a regering e doe niks, de is niks. Nee. Dat de mij leg uit. Dat de mij leg uit. Omdat de man begwenti a economie dat die, fi anu gona yu mofo, not moro. Dus dat want dat inaf kon vooruit, inaf stuka, inaf ontplooi serefi, Ja. inaf do noti, dus je dus pakket toch? Ja. Pakket e prati, Ja. maar na die crisis. Dat is De man voor kara asani de man eenheid. ja bureau eenheid de man te monitori belta pa crisislijn na kofotori dat de man seti kon en de man onderzoek luku want fosi abe de terafasi na fosi na teke san steri garabu Ja. en na san dat no de Dus dat is. isabi toch. De Romeinen, te de man a volk bij in opstand, dat de man taki, geef het volk brood en spelen. Isabi dat houden ze zich rustig. Nee, Ja. maar dat no de. Isabi toch. En dan je ziet dat in een wajari. Ja. Isabi dat is de verworvenheden van regering. Toen lees de man op AKB, Algemene Kinderbijslag. Toen lees de man op Sani, AOV. Ja. En wat losot Sani ter ambtenartjes. Ondersteunen, de mij ondersteunen, ook toe aan lopen. Sani, dat doen sabi. Alle de ministerie ondersteunen bepaalde, kwetsbare groepen. Is op de man die abepching. De man die abepching. Moeilijk. Ik raad het ook. Ja. Maar de seniorenburger. Ik zei dat hier, maar op de Sani. Ja. Je begrijpt ook. Mensen met een beperking, wat die abepching. Is dat ook? Ja, want de zijn dat nog boma moro. Niet ook. Want achterstand bij de betaling. Ja, toch. Je met hoor. Kinderen, de jongens, maatregelen, ik zei dat hier, de man tak je ook toe, schoolkleding. Scorocrosi. Dus alle de soort zijn is na via bureau eenheid, via ministerie, de mij kanaliseren zijn committee. De crèches, Ja. opvang voor de pching. Ja. Dat de man doet ook toe, maar is dat bij dekba, Ja. maar dat bij boeria. Ja. Vrijgeneeskundige behandeling. Is dat bij ons dat? Dat bij boeria. Je bedoelt baso. Ja toch, dat is bij boeria, de man zit kong. Is dat bij toch? Kindervoeding zijn de moseti. Oh, dat was zit kong. Ja toch, En na schoolse opvang toch? No man. Dat zijn dat die... Dat gaan we meer, want even dat mino No. Dakloze, huis en dakloze, de man de move zo. Is dat weer? Mooi zo. Dus alleen door dat hij de man zit kong. Mooi zo. En hij begrijpt dat hij, like zei dat hij maar zeggen, veel meer miljard Ja. schuld. Dat moest spijt. Dat moet, dus if je lukt aan dat de lukt is aan zeggen, maar doe, no. Ja. Dat je vraagt jezelf af, jongen, maar vader mij doet aan dat. Jere jasa. Leg me uit. Archie. Omdat de jude bezig, ik te kwam regeren abra. En in die crisis, dat de setting, dan aan no zomaar bakau so pichi play. Nee. Na man die sabasani. Ja. Is en na smadi man vertrouw, want vertrouwen onvallig sani. Ja. Na man die man vertrouw en ide zeker dat over aba know-how, aba kennis, voor do asani.
Ano wan man tak om dat mangay, lek van mangay is don, ja, da mangay de boom. Dam sap tak no sap mesere. Dam yo kari kom mesere. Tak me regel wan sanji ka kom mesere. No, man. Nee, asan Im sabasani. Im sabasani. Ja. Je verstand. Dus den begreep dat hij na zo actor zit. Ja. En de FIA'tje sa a president leg uit. Over de crisis. Over Ja. teke regering, dus die teke regering gewoon. Alla den toer dat die. Boy dat die. Uh-huh. Isabi ja toesot overname. Isabi toch? Ja. Isabi te worko toch? Ja, overname, overgave. Ja. Dat tek overname dat je leest. Ja. Deze Ja. tak die sanga dis met tek over. Ja. Maar a overname dis bij de anders. Na crisis, kofotori, Alla den toer dat. economische crisis, Alla alla san soort bede. sani. Alla den toer dat. Chibrisan bede, die later kon drijven boven water. Ja, ja. Alla de sans. Dus aan een gewoon overname. Dus na een crisis, ik kon tek abara. Ja. Maar ko, als president. Natuurlijk. Regeren is een uitdaging. Het is geen regeren op basis van business as usual. Wat je normaal hebt, een verkiezing is geweest, een nieuwe regering komt en je kijkt waarmee het doorgaat en je kijkt waarmee je met nieuw beleid komt om het land verder vooruit te helpen. Nee, is een regering die crisis is komen oplossen. Daarvoor zijn we. We zijn een crisisregering om financieel-economische crisis op te lossen. Om COVID-crisis aan te pakken. De impact van die beide crisis naar de samenleving. Welke verschillende gevolgen heeft, waaronder ook namelijk dat heel wat mensen onder die armoedegrens komen. Ook dat is een crisis. Sociaal-maatschappelijke crisis wat aangepakt zal moeten worden. En plotseling komt er van overal water. Dan krijg je wateroverlast. Ook dat is een crisis wat je moet aanpakken. 1 jaar hebben we constant crisis aangepakt. En gelukkig zien we het dat we het beheersen. De financieel-economische crisis beheersen we. COVID beheersen we nog niet. Daar zitten we nog steeds op code zwart in ziekenhuizen. En nog steeds code paars. Maar druk vanuit de sociaal-maatschappelijke samenleving. Meer vrijheden. Meer open. En ik maak me zorgen daarover, ja. Laten we het eerst controleren. Laten we iedereen laten vaccineren. Laten we zorg dragen dat de gemeenschap voldoende beschermd is. We kunnen beleid ontwikkelen om meer normalisatie te brengen. En dit alles moet je doen, vooral bij crisisbeheersing, met hechte eenheid. Natuurlijk, kiezen de issues waren er, ja. Leiderschap tonen. Die dingen bespreken. Die dingen aanpakken. En natuurlijk nemen we dat mee in de evaluatie. Wat dat betreft heb ik regelmatig overleg met de vicepresident. Er zijn afspraken gemaakt met de betrekking tot die benoeming in die raden en noem maar op. Dat de partijen die in de coalitie zitten voordrachten doen. En dat is bij de vaststelling van de coalitie, de voorbesprekingen, de onderhandelingen, zijn die dingen vastgesteld geweest. En er zijn partijen die voordrachten doen. Ja, wij hebben profielen, wij hebben ook eisen. Het gaat niet altijd correct. We zijn niet altijd tevreden. Daarom willen we evalueren. Laten alle raden nu, na een jaar, na 8 maanden, 9 maanden, 10 maanden, geëvalueerd worden. En kijk wie wel functioneert. Kijk wie niet functioneert. En laten we dat nu vervangen met betere kandidaten. Laten we dat vervangen met personen die wel dat profiel hebben. Die richting gaan we op. Nogmaals, dit is de bedoeling van de evaluatie. Om op basis van de geconstateerde zwakheden, knelpunten, om te gaan naar nieuw beleid. Zo, den begreep no brada ruit. Arki malukumana nasa sabayo. Dat je verstand taki no welibi boita economische crisis. Ja. Dat waba COVID-crisis. Alla san abi. Alla soort zaken. Wateroverlast. Wateroverlast, bende. brokopasie, Alla den toer dat die. alla desandati. Achterstallig onderhoud. Ja. Maar wat tak over a COVID zijn, want dat prins pari. Ja, want je ziet nou van mij die den om maar 60 man smade de baga. Ja. Dus je alla lezen van mij maar waftak over a covertori waftaki. En me waskor van prestige. Tak desma die e waka e kortrawang. Wat thema te koreane lafu. Dat die. Je verstaan brarot. Want dat je waka je korisma. Tak dansman om go tek prek. Dansman om go do disi.
Maar je ziet dat alle day als aan kon one stap dichterbij. Als je also. Dem tak se je also in je familie, naast de familieleden. Dat je las familie gwa atoso, familie siti, disepsa. Je hebt onthouden jezelf. Is dat om mensen aan hem onthouden jezelf? No, nowadays, die dena day. Boomful, omdat Masaragambo je tak over akkovertori. Dan me vraag mezelf af, van mijn man, Lukumang, Arkimang, me actie mezelf af. Je hebt bepaalde parlementariërs, schreef je. Ja. Die kon leg bepaalde zaken uit. Met elkaar als man met Arki. Ja. Mevrouw Vreesam, leg wat tori uit. Wakti. Je moest dat orati. Wakti. Point of correction. Dus aan mevrouw dat hij naar DNA leidt. Ja. Namens haar volk. Ja. Je stond dapper. Je stond dapper. En in tek informatie. Want een minister volksgezondheid dapper. Ja. Je sabi toch? Aan de adviseur van. A president de, vicepresident de. Ja. Ik kan stelvragen via Sabi, Ja. vader Sande. En ik de in staat voor je correctie kom via je fractie. Ja. Ja? Ja. Via je fractie. Adweng. Dus dat mijn vraag mezelf. Als je gaat leggen uit op televisie, dat informatie a volk no sabi. Vreesam, de gekozen apparaat toch? Ja, para volgens mij. Ik zei het aquí. Je na parlementariër, je kan ook de informatie naar de minister. Alles dan niet, want is correct toch? Ja. Is correct toch? Go take de informatie. Alla de torati, dat je buena para. Want je na para. Ja. Begin daarbij. Go na para. De karo op die vergadering is maar, want je hebt meestal mensen daar die de man voorzitter van een vereniging, voorzitter van die een plantage of DC. De karo maar de leg de man uit dat dis na atori, want if you doet dat die problemen te kunnen. Ja. Dus je hebt a kondre in je hebt een minister. Nee. Je hebt a kondre sernang, dat je loopt sernang, dat je loopt sernang. Maar en je hebt een seref toe is belangrijk, want meer me vraag me eigen af. Die mate korju aan de lafu. Ja. Want in nog een leg me des aan uit dat me nog de zeker even prek toe. Dus dat die. Even teka prek. Dus dat wat je redt, je ook leg wat man was uit. Toch? Je weet helemaal dat je er in een furu. Maar je zegt wel een furu, maar je hebt een probleem. Dat is een probleem, want mi fam jamanga, alle man die de boom, to miti, we jatori, brava, I prekakba. Ja. Dat na fossani, dat na goeiemorgen, dat na goeiemiddag, dat na goedenavond. En dan mag actie doen dat Baragambo, je prekba. Ja, en me pitje dem tekala toe. Juist, dus zo als aan Europa mevrouw Vreesam, in een go leg uit va en hoe en wat, je moet go takken je bent gekozen. En in de gekozen die minister, je na van volk vertegenwoordiger, je go vertegenwoordig als Sernang, Libisma, desma Sernang. Ja, a people. Dus je tak na fu, tek de informatie ook toe, je hebt Sernang, want soms je denkt dat een minister wat moest doen. Of een minister toon, Je ook toe die nou, Sani, jij wordt betaald om bepaalde dingen te doen, dus je moet tek de info, go takken aan volk. Tegen de man dat je if je een tekkie, direct aan dit. Ja, doa samen. Want daarmee bedoelt dat je is door je bekritiseerd, je bekritiseerd. Wie jepi spa anu jepi, per verbeterpunten moest konden je tja verbeterpunten. Lek je, isab dat zijn eerst dat je wakai suku elembonyo in okoro bravo. Dat is toch. Sabasan dat nog kan God forbid, that is rubbish. Wondersel never end. Want me bedoelt dat je in never wacht heeft zoals ma. Nee. Isab het toch? Want alles mij met moet en je shitaki. Pebus deresi be waka, mine keuren af bij want mina cultuur man. Ja. Mine keuren af, maar pemisap taki bus deresi be waka dede fadong. Dus dat die? Dede fadong. Ja, dus dat. En siki no was mane waka ga feswa wenkri go bij. Nee. Je ga supermarket je go bij siki. Nee. Teka pichi yara. Nee. Na leki stroom yara. Trouwens je na stroom man. Nee, pichi yo vieren. Ja, yo vieren. Dat je vieren dat je stroom nak me. Kan je nou wat dat ook toe? Zo, idee. Ja. Dus, uno me karap. En daarom meki, archi malukuma, me karunu. Ete walis me takanga uno. Want, efi abwans, luko ya, wan kondere ab diritaranga peiler, toch? Ja. Underways,
Ja. Volk gezondheid. Dat na de toetarangasani. Als je een ongezond volk hebt, Ja. dan man daar Nee, konderen. we kunnen er klaar. Sport no man doen, Nee. a economie no man waka. Ja. If onderwijs no de, dus na lerip ching, Ja. u leer u serf makandara, isabi toch? If dat no de, Ja. dan gaan we go moro fara. Daar heb je een probleem. Ja, een Wat probleem. heb je een toch? probleem toe? Dus, mek u je pu serefi, mek u span anu makandara, fu sorgu taki, u char a kondere disko, want a kondere di no een crisis. Ja. Mek uno libi fu charu teki ini anu chagai mofo. Ontwikkel je serefi. Ja. Mek moeite na ngai serefi, want dat is het belangrijk. Ja. Want if ala desma funu dip sa fesi gwe, no be do noti, so bo abi. Takanga mi Iba een bra. probleem. Eigenlijk, wat ik maar gambo. Je hebt een crisis de. Ja. Inom liep een crisis want die a regering. Jusrevi, lek inwoner, lek Suriname, Ja. moest jepi moto uit de crisis. Doe sani, de moto uit de crisis. In een geval is het, omdat we het COVID, en we Ja. hebben tanta passanati, a COVID tori, crisis de. If ik ga tegen vaccin, Ja. dan je hebt a regering ook toe, Ja. toch? En je hebt Jusrevi. Je hebt en in naaste. En die naaste, dat no man is ziek. Want if sma is ziek na kondre, dat a regering a een probleem. Eén, a regering moet zorgen dat je presim de na atoso. Dat ha wan. Dat a wang, want if presim no de atoso na de schreef man die zie, Ja. de leg uit nou, O lever kritiek. mevrouw Vreesam, Ja. o leg uit dat je no, a regering no wart, want presim no da atoso. Presino da atoso. Terwijl je kan bij je a regering ook toe, dat je no mensen, dus mag me dat allemaal. Gote dat die provincie, erg Ja. belangrijk. Ja. Bij tekato dat die, dat we jep a regering dat smane siki, sman afga atoso, sabi, want tegen atoso tu masargambo. Ook na sensi toch, want in jamadresi, Maar wansan jompo ko in mede. A misi disi. A no be stem voor ta kuka op a latif len moromoni poto a paiman. Dat ook toe. Eh? Dat ook toe. Dat die na de konsdon elek wan losan uit. Dat die toch. Dus te lugu de tora Kabatuba a. te lugu de tora toch masargambo, dan me breken tak jongo. Na zo'n parlementariër moest de. Nee, maar dis na elen bonyo in okoro barafu. Ja, ja. Na zo de do, de loba mooi wefi beleid. Toch am jers mooi. Ja, ja. Dus desma disi. Regeer, de bezig gomit atra verkiezing. Ja, ja, ja. Dus de ne dusan ja volk. De mij worden ook gomit. De mensen die schreef dat de man kan de gekozen bakken, want de man volgens mij had boenzani. Zo. Ja, ja. Je verstaat. Ja, ja. En desma zijn volgelingen van die Abdul Ja. en Missy Kaba economie. Dus dat Die is. Sitje Kaba. Maar ja, maar daar gaan we. Maar ja, bij je maar wenk. Iyama fosa biji manko. Oké. Dat we archa poko. Ja. Sang fa stelu seref op. Want anga wan finga no mo. Ino man drink barafu. Dat is. Kweti. Dat want akum go doen samen. Oké. Alexa president beta kito. Ko archa poko. Nanga wampinga no mo Brapu no kanya Ekyu anu orele kispo Nyame nanga pinga yusa ondro peni kutru Manasari kutru Nanga wanga nu no mo Boto no salo Ekyu pari lona botogo Pare nanga anu yusa ondro peni kutru Wanusari Futru. Nangawangko punomo. Peti mulasi, cari mati, oriko futu. Pete nanga kopu yusa ondro veni futru. Wanasari futru. Nanga wang manomo, popu no saprei. Beki grupo naki pajiko. Preye nanga moro yusa ondro veni futru. Wanasari futru.
sari futru. Awang grupo nomo Kondre no sapri Ala people musu konawa Piena nga grupo yusa ondro veni futru Wanosari futru Awang kondre nomo Leti no sate Ala kondre koje simtakino Peti pleti tide yusa ondro veni futru Wanosari futru. So, we dan mi sitaki u kondorak bafa programa. Ya, want abiji manja. Abiji manja. We taki garantani dat we wan archi den bos kopu de weji. Want in a tef crisis, na takum takanga serefi, Ja. u verstou serefi, asan nego zomaar. En wansan zij moest standu, vooral in a tendis voor crisis, dat want taki, trusiani na gorong. Puran wansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou wan breng event serefi. Dati. Wie zou wan breng event. De puran wan sopo vira ini. Of wan tomat bong. Ja. Ja, je mek moeite dat je jepi serefi. De man tak wawan te pirman bout. Dat wan taki. Seibo baya woyo. De naf baya moro de kabay wan tarasa na Je ngamba. bespara sinds dat. Je bespara money. Dus dat want dat je mek jezelf economisch weerbaar. En lever je bijdrage naar economie van Kondere. En stel jezelf ook de gewetensvragen taki. Sang na mi bijdrage in de economie voor wederopbouw. Wie kan naki aan de Lekser taki. nama. Mooi zo. Die tako grantanje. En mineng na mazar dignity gambo. Ja, Mazar Gambo, Fosmitapu, Arkimalukumang, Maftakanganu. Want je ziet, alleen heb je een koti, maar toch bepaalde presie, je ziet wat er eten. En teluku in a gotro, de zie wat loop batra, papira, en de papira dati, aan de batra, nego vanzelf de longo dape. Na jutro wen, you lekser namang di etaki, en nak tapi borsu, I love you. Nee, de no lobster nang. If je lobster nang, de ne trove no doti tap strati. At moment dat je hoort plastic sakain aan en je want throwing, da a los sum e koniu ede, tak no, mina sanama, mine dot mi kondre. En unu fa programma disi e aksunu. If you lobster nang, en yuna sanamang, da je sorgu, leksama sarakambo taki, da je argering disi, funo paisma, fugo roim op sa yutrove. Metago grantangi, te want ralis bak.